Een bizar incident met 5 Belgische legervoertuigen uit Leopoldsburg heeft in Nederland voor een nieuwe Belgenmop gezorgd. Een kolonne van het Belgische leger was op weg naar een oefening in Duitsland. En op de weg naar Valkenswaard moest één van de pantservoertuigen remmen voor een tractor. Gevolg was een kop-staartbotsing. Gewonden vielen er gelukkig niet. Duidelijk geschrokken stellen de Belgische militairen onmiddellijk na het ongeval de eerste schade vast. Die blijkt nogal mee te vallen. Een kolonne van 19 voertuigen van het type Piranha uit de eenheid Bevrijding 5e linie in Leopoldsburg reed op de weg naar Valkenswaard in Nederland nabij de grens met Lommel. En toen gebeurde het. Vanmorgen op de Luikse weg ten zuiden van Valkenswaard zijn 5 voertuigen van het Belgisch leger, 5 panzervoertuigen betrokken geraakt bij een ongeval. Er zijn geen gewonden gevallen en voor de rest ook geen andere voertuigen beschadigd. Vermoedelijk moest één van de panzervoertuigen uitwijken voor een tractor met alle gevolgen van dien. 2 van die voertuigen zijn dusdanig geraakt dat zij enkele liters brandstof zijn verloren. De precieze toedracht van het ongeval wordt op dit moment onderzocht door de Koninklijke Marechaussee. Daarbij geassisteerd door de Belgische militaire politie. Het ongeval heeft op Nederlands grondgebied plaatsgevonden. Dus ook de analyse van het ongeval wordt door de Koninklijke Marechaussee in Nederland gedaan. Het incident werd op de Nederlandse sociale media zoals Twitter onmiddellijk aangegrepen om te lachen met die domme Belgen. En de nieuwe betere Belgenmoppen waren geboren. Met reacties als de invasie is begonnen of mislukte poging om Nederland te annexeren.